Roze knop. Ik denk dat ik al weet waar jij het over gaat hebben. Voor degenen die niet helemaal begrijpen waarom je die honkbal naar mij toe rolt. Nou, Vertel. in het origineel was het zo'n bal met van die sneeuwvlokjes erin. Weet je wel, die je dan kan schudden en dan sneeuwt het in die bal met zo'n mini-huisje. Ja. Citizen Kane. Orson Welles. Ja. We gaan het hebben over films die heel goed zijn. Volgens iedereen. Volgens iedereen, ja, behalve ik. Ja. En behalve jij. En voor mij is Citizen Kane zo'n film. Ja. Ik ben er een paar keer aan begonnen. Ik kan er geen touw aan vastknopen. Dat is ook de bedoeling van die film. Orson Welles bedoelde dat. Ja. Die maakte met opzet een vaag verhaal. Maar het werkt niet, hè? Nee, op een of andere manier. Waarom Mulholland Drive het wel doet. Ik wilde net gaan zeggen, er zijn natuurlijk Apple-voorzitter voor voorbeelden te verzinnen waar het wel werkt. Ja, daar wordt het boeiend. En Citizen Kane, ik kan er helemaal niks van. Nee. Het is de beste film van de afgelopen eeuw. Officieel. Oh ja? Het is de beste film van de afgelopen eeuw. Ja, ik ben echt wel een liefhebber van die periode in film. Ik bedoel, en het noir sausje, dat weet je, dat hou ik ook wel van. Ja. Maar ik deel die mening wel over Citizen Kane. Het is traag. Ik zie het er echt Het is niet boeiend. Een verhaal wat nergens over gaat. Het fascineert, maar laten we zeggen... het is een film waar... Niet op een boeiend raadselachtige manier, zoals Mulholland Drive dat wel heeft. Hè? Dus je net kijkt en je denkt, weet je wel, dan ben je benieuwd. Word je meegenomen en je bent benieuwd waarom en hoe en wat. Herinner je de film Horror nog van Dante Tomaselli? Ja. Die had het ook een beetje. Ja, er zat ook niet echt een verhaal in. Maar... Nee, geen lineair verhaal in ieder geval. Maar het boeide toch voldoende om Citizen Kane staat er ook niet echt boeiende karakters in. Hè? De karakters op zichzelf kunnen dan een film nog wel eens leuk maken. Maar... Ja, ik weet dat ik realiseer me dat ik hiermee eigenlijk officieel als volkomen onwetend nu verklaard wordt. Nou, ik heb Citizen Kane een keer in de bioscoop gezien. In de bios nog wel? Ja, in zo'n een of ander wazig arthouse ding in Amsterdam. En daar zat echt een hele kudde mensen om me heen. Die achter echt allemaal de... Ja, allemaal van die rupfluwelen. Ja. Als je naar een filmhuis gaat, dan moet je bijna ik vond er ook niet veel aan. Ik las toevallig dat er binnenkort een film gemaakt gaat worden over de making-of van Citizen Kane. Oké. Ik heb even niet meer paraat wie erin gaat zitten, maar dat moet ook nog wel een dingetje gaan worden. Van de films die als meesterwerk te boek staan, sla ik deze meestal ook over. Welke heb jij? Forrest Gump. Run, Forrest. Run, Forrest, run. World is like a box of chocolates. Nee, ik heb zo'n ongelofelijke grafhekel aan Tom Hanks. Ik heb Philadelphia gezien. Ik heb bijna al Tom Hanks films gezien. Want ik vind... Zo'n hekel heb je aan hem? Nee, ja... Know your enemies. Misschien is het wel een soort mezelf pijnig of zo. Nee, ik vind op het moment dat ik ergens iets van moet vinden... dan moet ik wel een beetje weten waar ik over praat. Dus ik heb ook altijd weer de stille hoop ergens... Misschien is deze beter. Zal ik juist stellen dat ik Forrest Gump nooit echt gezien heb? Nee. Nou ja, goed. Ik bedoel, ik heb er zat over gezien. Tom Hanks meegekregen. Tom Hanks speelt Tom Hanks. Ja. Zoals hij in elke film Tom Hanks speelt. Ja. Met diezelfde droeftoeterkop en datzelfde stemmetje. En ja.
En het is een film waar natuurlijk de hele film fan van was. Die ook echt zo'n Academy-lievelingetje is. Ja. Met de nodige Oscars daarvoor. Maar ik vond het echt een droevige bedoeling bij elkaar. Ik had daar heel veel moeite mee. Zo ben ik Clockwork Orange. Clockwork Orange. Terwijl ik stiekem toch wel een beetje low-key fan ben van Malcolm McDowell. Ik vind dat wel een gave acteur. Ja, eens. Maar ik kom die film niet door. Ik vind hem... Heb je het boek wel eens gelezen? Nee, ik lees geen fictie. Het boek Clockwork Orange van Anthony Burgess. Burgess, ik weet niet hoe je dat spreekt. Ja, die is de naam van. Is zo'n dingetje. Oh, oké. Het stelt echt helemaal niks voor. Oké. En daar heeft Kubrick natuurlijk weer een heel... Ja. En ik verdenk Peter Jackson ervan dat hij dat trucje heeft afgekeken voor zijn Hobbit-films. Maar Clockwork Orange... Ik kom het niet door. Ik heb hem in 3 etappes gekeken. Het leunde voor mij een beetje te veel op de score sowieso. Er zat natuurlijk zo'n heel klassiek stuk in wat heel erg... Speaking of which, we hebben het er off camera ook al even over gehad. 2001 Space Odyssey. Ook een Kubrick. Ja, het is ook een Kubrick. En ook... Ik bespeur een beetje het thema. Ga weg. Ook iets waarvan ik waarnaar ik zit te kijken. Ik denk, maar ook onsamenhangend en raadselachtig. Een beetje Citizen Kane-achtig met die Space Baby. Die weet je, daar zijn bibliotheken vol over geschreven. Wat voor fantastisch allegorisch thema daar wat voor mij een beetje de grootste legacy van 2001 is. Dat zijn de soundbites. Ja. Ik weet namelijk nog op het moment dat er echt geluidskaarten in computers kwamen. Kon je overal en nergens kon je soundbites voor instellen. Ja. En er zaten heel veel van die Hell 9000 quotes in. Ja. Eigenlijk wat voor mij een beetje het grootste winstpunt van 2001 is geweest. En ik geef Kubrick echt wel mee dat er wat technologische trucjes in zaten. Dat ik dacht van, dat is cool. Die openingsscène. Technisch... Gegeven ook een tijdsgevricht waarin niet gemaakt is. Technisch zat het echt wel goed in elkaar. Ja. Maar als je je nou bedenkt dat 2001 Space Odyssey in dezelfde tijd ongeveer is gemaakt als Night of the Living Dead. Mm-hmm. Ik denk dat Kubrick misschien wel 1000 keer meer middelen had voor zijn film dan dat Romero had voor de zijne. Dat denk ik ook. En leg ze eens naast elkaar. Ik denk dat zeker 90% van de mensen dan voor 2001 zou kiezen. Ja, akkoord. Maar ik word... Voor mij is Night ook de betere film, absoluut. Ja. Vertelt spannend. Er zit een spanningsboog in. Er zaten interessante characters in. Een hele dramatische uitwerking. Het veel niet beter. Heel hoogdravend, zelfverklaard intelligent. Eens. Eens. Een zwart-wit dingetje, weet je wel. Terwijl Technicolor, had je in die tijd nog. Die filmtechniek die ze gebruikt. Dus je had nog Fight Club. Fight Club, ja. Ik had nog zo 6 andere Tom Hanks films op kunnen noemen. Maar Tom Hanks zit niet in Fight Club. Sorry. Ja. Maar Fight Club, dat is ook zoiets wat ik niet snap. Ik bedoel, dat ligt misschien aan mij. Waarschijnlijk ligt dat aan mij, want er zijn heel veel mensen die hem geweldig vinden. Maar ook, ik vond dat een heel geforceerd plot twist dingetje of zo. Op zich begon hij niet eens heel onaardig, maar hoe verder je kwam in die film, hoe meer die me tegen ging staan. En toen uiteindelijk dat herken ik wel. Die zogenaamde plot twist erin kwam, was ik mijn aandacht al lang al kwijt, waardoor het hele... Waardoor de big punch, zeg maar... Ja, niet aankwam. Helemaal niet aankwam. En ik eigenlijk al zoiets had van...
Dit is wel lazy writing, vond ik het worden, zeg maar. Kan je er wel in volgen. Ja. En ik bedoel, Brad Pitt is natuurlijk een prima acteur. Edward Norton is ook een prima acteur. Maar die twee samen, dat deed het voor mij ook niet, zeg maar. Ze hadden niet die chemie die je in zo'n film, juist in zo'n film, wel van je twee leads zou verwachten. Pitt die zat toen ook nog in zijn tijd dat hij alles zeg maar hyperacteerde. Mm-hmm. Pitt heeft natuurlijk hij is nu wat kalmer geworden en vind ik beter. Ja. Al dus. Maar vroeger speelde hij al van die half psychotische rollen speelde hij al. Dat was een True Romance, daar zat hij toen toch ook in. Man, daar weet je doodmoe van hem. Ja, dat zijn van die rollen die Gary Oldman zo uit zijn mouw zou kunnen schudden, zeg maar. Ja. En waar Brad Pitt toch altijd iets meer moeite mee had, om het maar even heel voorzichtig te zeggen. Ja. En Edward Norton, ik bedoel, ik had er nog eentje van in mijn hoofd zitten waarvan ik ook zoiets had van, ik snap niet waarom iedereen dat zo'n geweldige film vindt. Dat is dat American History X, dat hij die nazi's speelt. Die bekeerd wordt heel later. En maar ik hou tot op de dag van vandaag hou ik vol dat iedereen die film alleen maar zo goed vindt vanwege die stoeprand-scène. Want dat vonden ze allemaal fantastisch. Ja. En die redneck die achter het stuur van zijn pick-up truck dat liedje aan het zingen is. Dat zijn van die hij heeft op mij ook geen... Dat zijn twee van die money shots waar iedereen het over blijft hebben en de rest van de film eigenlijk, Maar het kan heel raar lopen, hè? Want het omgekeerde bijvoorbeeld. Wat vind jij van de oorspronkelijke Blade Runner? De bioscoopversie bedoel je? Nou, maakt niet uit welke. Of gewoon de Ridley Scott versie? Ja, maakt niet uit. Ik vind dat een goede film. Ja, nou, de oorspronkelijke Blade Runner, even los van of je nou de theatrical of de een van de 40 miljoen director cuts hebt die er gemaakt zijn, maar daarvan is nu iedereen het eens. Meeste klassieker. Toen niet, hè? Toen niet. Ik ben oud genoeg om me nog te herinneren dat die film in de bioscoop kwam. Ja, die had ik overigens graag in de bioscoop gezien. Recensies, ik vond de theatrical cut beter. Er zit wat meer vaart in. Was dat die met de voice-over of niet? Was dat... Nou ja, mijn punt is eigenlijk dit. Hij kreeg toen helemaal niet zo'n goede recensies. Hetzelfde geldt voor Scarface. Ook inmiddels een klassieker. Maar, althans, werd toen ook afgezaagd. Ja. Werd zelfs afgezaagd. Blade Runner, dat vonden ze dan niet zo best. Maar Scarface werd ronduit... Blade Runner was misschien ook een beetje zijn tijd vooruit of zo? Ja, dat zou kunnen. Maar ik weet nog dat het hele journaal... Heel veel mensen die hebben natuurlijk Blade Runner echt als science fiction gezien. Ja. Waar het voor mij altijd meer een neo-noir film was. Ja. Natuurlijk wel tegen een backdrop van een science fiction omgeving. Hè? Ja. Met de vliegende auto's en de neonborden. Maar inmiddels is de Blade Runner ook helemaal opgetuigd. Met allerlei thematische exegeses. Over de zin van het leven en de rol van Rutger Hauer daarin. En die overigens dat best goed doet. Daar doe ik niks aan af. Maar die film is veel groter gemaakt als dat die, wat Ridley Scott betreft, eigenlijk volgens mij in zijn oorsprong is. Dat denk ik ook. Maar iedereen die moet er dan zijn intellectuele Ik heb op een van die uitgaves, ik heb hem op DVD liggen thuis en op Blu-ray. En daar staan natuurlijk ook allemaal de nodige interviews en making-ofs en al dat soort dingen op. En er staan dus inderdaad ook wat interviews op uit de oude tijd. En daar wordt ook gewoon in gezegd, we wilden gewoon een toffe film maken. Weet je. Ja. Bijna een action-adventure. Maar inmiddels zijn er allerlei filosofische, existentiële
dat vind ik... interpretaties van die film, want die replicants, hè, en de betekenis van het leven voor die gasten. En, oh man, er worden hele verhalen erover gemaakt. Dus die film die is inmiddels veel groter gemaakt als dat hier zijn oorsprong is. Daar verdenk ik, teruggrijpend op het begin, Citizen Kane ook een beetje van. Dat die groot is. Dat die oorsprong... Nou ja, dat is een... Ik weet niet of het zo is, maar die vraag gooi ik eigenlijk een beetje op. Of Orson Welles niet gewoon helemaal geen hogere thematische moeilijke... Ik heb wel eens... Maar gewoon dacht van, joh, ik ga die film maken. Ik heb wel eens interviews gezien met Orson Welles. En hij kwam op mij nou niet echt over als iemand die een heel hogere beleving in zijn hoofd had zitten. Dat heeft Lynch wel. Lynch, ja, absoluut. Lynch heeft dat wel. Als je interviews met Lynch ziet, dan ben je niet verwonderd dat hij het soort films maakt wat hij maakt. Nee. Weet je wel. Lynch is een van mijn favoriete films. Jawel, akkoord. Maar dat type past ook bij het soort films wat hij maakt. Weet je wel. Van die wazige schilderijen maakt hij. Ja, zo'n verwarde genius, weet je wel. Een beetje dat type. Maar wel gestyled wildehardig. Maar nee, eens... Wat voor goede films hebben we nog meer gezien die we eigenlijk niet hadden willen zien, omdat het zonde van onze tijd was? Ja, ik zit ook na te denken intussen. Ik ben niet zo'n... ik zou het niet meer weten. Ik vond de films van Kurosawa wel goed. Die zijn ook bewierookt. Ja, die zijn ook bewierookt, maar dat vind ik wel mooie films. Eens. Maar dat is... ik heb geen idee of daar nou daadwerkelijk goed in geacteerd wordt. Want ik spreek geen woord Japan. Nee. Ik kan het een beetje afleiden uit... Nou ja, wat is goed acteren? Hè? Ik bedoel, het meeste werk van Kurosawa komt uit de 60 jaren van de vorige eeuw, 50er, 60er, begin 70er jaren. Wat Kurosawa voor mij misschien wel als geen ander heel goed kan, was zijn mise en scène gewoon. Ja. Heel goed op orde hebben. Tot in perfectie. Ja. Maar het punt waar ik naartoe wil daarmee is dat wat werd er wel goed geacteerd in die tijd. Want iedereen smierde. Als je daar met de ogen van nu naar kijkt. Ja. Draai Ben-Hur bijvoorbeeld maar eens. Nou, kijk, dankjewel. Nee, maar goed, hè. Dan vallen je ogen zo wat uit je hoofd. Als je die Charlton Heston ziet, smieren. Want zo kijk je daar Ben-Hur valt voor mij in hetzelfde straatje als 2001. Ja. Ik zag hem als kind. Hij draaide in de bioscoop in Den Haag. Ja, ik heb hem... Dus ik heb er jeugdherinneringen aan in die film. Maar ik kan me wel voorstellen wat je zegt. Ik heb hem op middelbare school gekeken. In, wat was het? Een Latijnse les of zo. Ja, dat kan. Ja, dat snap ik. En nee, dat deed het niet. Goed. Maar hoe kom we hadden het over Nou, omdat jij je afvroeg of het goed geacteerd werd. Oh zo, ja. En met de ogen van nu bezien kun je je afvragen of het überhaupt wel goed geacteerd werd. Omdat met de ogen van nu, naar die films van toen kijkend, iedereen smierde. Dat is, en die Japanners ook. Als je nu naar... Als je nu naar Rashomon of iets dergelijks kijkt van Kurosawa, dan zie je ook kijken en denk nou, wat een drukte. Weet je wel, ik kan mezelf wel aardig in staat om die zeitgeist daarin mee te nemen. Hoor. Ja, maar als je daar met droge ogen naar kijkt, naar hoe er geacteerd wordt, wordt er behoorlijk overdreven. Als je, toen was men dat gewend in die tijd. Maar nu... minder, of althans, we stellen andere eisen aan het acteerwerk in ieder geval als we het toen deden. Ja. Maar goed, Kurosawa is voor mij vooral de meester van de blocking en de frame-opbouw. Ja, compositie, beeldcompositie. De scenering en dat soort dingen. Dus als we het al over... Ja, maar goed, en die wordt ook bewierookt. Maar dat is er wel. Daar kan ik wel achter staan. Daar kan ik wel achter staan. Ja. Eens.
Maar heel veel bekende hè, de klassieke meesterwerken. Nou, heel daarvan is aan mij niet besteed. Nee, nou ja, ik zat toevallig net eventjes naar de IMDb Top 250 te kijken. Waar dan natuurlijk echt wel goede films in staan. Ik bedoel, de eeuwige nummer 1 inmiddels, The Shawshank Redemption. Ja, ik kan niet met het zal niet voor mij een favoriete film worden. Maar het is ook geen film waarvan ik zeg van, die vond ik echt verschrikkelijk. Nee. Maar Tim Robbins, dat is natuurlijk gewoon een geweldige acteur. En Morgan Freeman, die doet ook lekker mee. Dus, en daarbij staan nog dingen als The Godfather en zo. Dus ook allemaal goed. Ja, dat is zo. Misschien is het toch de films die mij meestal een beetje dwars zitten, dat zijn de films die zichzelf heel erg serieus nemen. En die zich heel erg zelfverklaard intellectueel... Maar dat is een wankel evenwicht. Hè? Want zodra het zichzelf minder serieus gaat nemen, kom je al heel gauw op een comedisch hellend vlak terecht. Waarin het scheiklollig wordt. Ja, maar ik bedoel, met serieus nemen niet eens zozeer dat het serieus moet zijn. Of juist niet serieus moet zijn. Ja, akkoord. Ja. Maar dat het zichzelf een beetje verheft boven de rest of zo. Hè? Waar die Scandi Dogma-meuk ook heel erg last van heeft, zeg maar. Von Trier en zo. Ja, dat is ook een goed voorbeeld. Von Trier. Dat zijn ook... Die heeft heel erg last van het Kubrick-syndroom. De cinematografische elite die moet het al goed vinden, puur omdat de naam van... Ik moet je heel eerlijk zeggen, en ik maak daar geen vrienden mee, vrees ik, maar ik vind het werk van Tarantino ook altijd een beetje overschat daarin. Ik deel dat wel. Ik ga niet zeggen dat ik het slecht vind. Dat is het. Ik heb Tarantino beduidend hoger zitten dan in Kubrick of Lars von Trier. Ja, maar ik ook. Maar ik blijf erbij. I will die on that hill, om het maar even zo te zeggen. Ik vind Reservoir Dogs met grote afstand Tarantino's beste. Ja. En daarna is het eigenlijk een beetje bergafwaarts gegaan. Ik heb Pulp Fiction. Ik vind het geen slechte film. Ik vind hem best aardig, maar hij komt bij mij. Geweldig. Pulp Fiction staat niet in mijn Tarantino top 3. Dit is niet de geweldige film voor mij. En dat zijn we wel eens, denk ik. Is niet de geweldige film die de meesten... Het is een beetje een... Kijk, hij heeft een heel goed trucje. Hij is echt een... Hij kan goed dialoog maken. Ja, en daar wilde ik naartoe, inderdaad. Hij schrijft hele goede dialogen. En dat heeft hij natuurlijk in Reservoir Dogs geperfectioneerd al. Hateful Eight is een beetje hetzelfde ding. Reservoir is natuurlijk, die kan je op het toneel opvoeren. Ja. Want het is gewoon eigenlijk, twee sets en that's it. Basically. Ben jij erin geslaagd om Django Unchained helemaal te kijken? Ja, die heb ik gezien. Maar dat was werken. Ja, zo. Ja, ik kom er niet door. Overigens... Dat is dik 3 uur of zo. Overigens heb ik hem wel afgekeken. Dat is me bij Hateful Eight niet gelukt. Ja, bij mij bij Hateful Eight wel. Omdat hij voor mij een beetje hetzelfde had als Reservoir Dogs. Hè. Dus ze speelden ze zitten met z'n allen in die kleine ruimte. Dus het is bijna een toneelstuk als je dat wil. En dat is een formaat wat ik wel aardig vond. Dus ik bleef er wel aan hangen. Ja, maar die duurde ook zo alle jezus. Ja, eens en te lang. Hij had Kill Your Darlings, als je aan het snijden bent in de film. En dat kan niet zo goed. Nee, wat dat betreft, ik vond Reservoir vond ik geweldig. Ik vond gek genoeg Jackie Brown vond ik heel erg oké. Pam Grier. Maar dat is gewoon zo'n lekkere B-film. Ja, die feel heeft heel erg en dat maakt hem leuk. Ja, dat ben ik mee eens. Ja. Wat hij later natuurlijk met Death Proof nog eens een keer een schepje bovenop deed. Ja, maar hij wordt daarin natuurlijk ook ontzettend geholpen. Door Kurt Russell. Door Kurt Russell, zoals hij door Pam Grier werd geholpen. Ja, absoluut. En dus daar moet je ook geluk mee hebben. Op het moment de Kill Bills, die vond ik ook best goed. Ja, die vond ik weer... Misschien wel als geheel ook. Lekkere soundtrack zat er ook onder. Ja, dat wel. Maar dat is sowieso altijd wel bij hem. Maar als je dan bijvoorbeeld wel naar Inglourious Basterds kijkt en inderdaad een Django Unchained en
eet. Inglourious Basterds vond ik gaan. Dat vond ik... Hij was ook net kort genoeg om hem nog leuk te houden, zeg maar. Een zeventje, weet je wel, op dat niveau. Ja, had hij bij mij niet. 6. Maar dat... ook wel met een goede Brad Pitt erin. Laten we zeggen, Tarantino, dat is... Voorafgodings. Nou, bijna. Ja. Maar dat is er ook zo een dat ik denk, joh, het zit een beetje een Kubrick-achtige kant aan. Naar mijn gevoel. Ja, niet zo erg als bij Kubrick zelf. Ik heb hem wel hoog gezet hoor, want hij heeft echt wel leuk. Ja, daarom zeg ik. Niet zo erg als bij Kubrick zelf, maar... Rodriguez? Daar ben ik toch wel weer fan van. Maar... Alleen vanwege Sin City? Of, nee, zeker niet. Nee, ik vond zelfs een film als Spy Kids vond ik prima te verteren. Oké, ja, die ken ik niet. En hoe heet het? De From Dusk Till Dawn natuurlijk. En de Banderas films, weet je, Desperado, gewoon leuk. Ja. Waar Tarantino zeg maar... ik heb eigenlijk een punt wat ik over Rodriguez wil maken en ik zoek even de vergelijking met Tarantino erin. Rodriguez is zeg maar een beetje AC/DC. Gewoon in your face. Ja. En Tarantino Ja, dus ik snap wat je zegt. Daarom zei ik zocht even naar een goede vergelijking om daar dan Tarantino bij te pakken. Maar... Ik denk dat jij de films van Rodriguez beter vindt dan ik. Al deel ik je mening over die film met Kurt Russell. Death Proof. Ja. Dat is Tarantino, hè? Want dat is Tarantino. Rodriguez die had die andere, Planet Terror. Sorry. Oh ja. Met Rose McGowan. Met die machinegeweer aan de been. Ja. Ja, die exploitation films, weet je, dat is ook weer. Nou ja, dat twee lijkt wat. Ja, ik ben ook even. Maar die, Grindhouse. Ja, Grindhouse, ja. Ja, dat was wel aardig. Maar goed, ik denk dat we... Hier gaan we vast nog wel een keer een aflevering over maken, want daar kunnen we nog wel even mee verder. Ja, geopineerd als we zijn. Geopineerd als we zijn? Geen enkel probleem. Goed, roze knop. Waar is mijn bal? Hier is mijn bal. Roze knop. Zie je.